Dat is toch die dingen die maakfabriek. Kuhne zelf. Oh ja. En dan ben je lawaai van midden door de deur op en dan heb je zo op een gegeven moment een bos in. Dan staat er zo'n water in. Ja. En midden op de parkeerplaats was ook zo'n opvangbak waar het eerste water in kwam. En daar zaten wat muggenlarven in. Ik die ganse berg af, schuurt niks in. Geen noodspeer. Kom hier in het bos, dat wist ik. Maar als je net niet goed in de woud, zoals een okstof voor de jeugd. Ja. Oh, weer zo'n opvangbak, hè, met de koos eigenlijk. Die hebben ze allemaal met hekwerk afgezet. Ik kwam met hekwerk afgezet, met betonnen bak en dan ging de onder weer de bergen. En de tang gepakt, die noord kapot geknipt. Zeg tegen mijn moeder, ik zeg, dat ga je onderdoor gekropen op de knieën erbij. Op hoe het bij gestaan. Dan trak ik uit een boom met een steel van 1,5 meter. Ik zeg, geef een spiep, ik op het piepen aandraaien. Op de knieën ervoor zitten bij de gaffel op zijn klucht op de bank, dat was 3,5 meter dik. Ja, die was vreemd. Ja, even de tafel, we zitten mooi een meter. Ja. Zo'n knoeken. Dat hele ding leeg slaaien. Ja. En weg. En En dan zaten ze te kijken dan in Vergeland kanaal. Ze hebben liggen te beuken. Je hoopt gewoon er 20 liter per keer in. Hetzelfde als mij de keeper vertelde. Ja. Die jongen, de dobber ging wel onder. En hij had 10 vissen gevangen op de weer doorgang. En van die 10 vissen had hij gebeten en de rest had me gewoon geheukt. Die zwommen gewoon door de zoor in. En die beten niet. Maar ze logen er wel. Dat vonden ze toch echt niet leuk. Ja, dat vond de rest niet zo leuk. Al had ik dat voor 100 gulden had ik dat per liter kunnen breuren. Dus kreeg ik een druppel, ik denk, ik heb me wat nou. In de moord kloot ik ook terug.